je in zo'n grote getale gekomen bent, samen met ons de samenwerking tussen het Prinses Christina Concours en de Paul Music Foundation te vieren. We zijn ook bijzonder blij met de samenwerking die we dit jaar zijn aangegaan met de Prinses Christina Concours. En het volgende. We zijn 20 jaar geleden begonnen met onze stichting. En die focust op het behoud, maar ook de verspreiding van de kennis en de liefde van de Antilliaanse salonmuziek. Maar wil je die muziek behouden, dan moet je ook jongeren begeesteren. De jury zit achter, boven. Alle drie zijn erg goed in het klassieke erfgoed. Zeg maar de Europese klassieke erfgoed, maar ook in de Antilliaanse muziek. En hebben ze ook opgetreden voor de Paul Music Foundation in de verschillende concerten die we hebben gehad. De jury vond dat je je heel goed hebt ingeleefd in de muziek. Je had een heel mooi soepel spel en het kwam heel dynamisch en krachtig over. De jury vond dat jij de muziek echt laat spreken en daarmee weet je een heel mooi verhaal te vertellen. Wij vonden dat je ontzettend veel oog voor detail hebt en je liet nieuwe dingen horen in de muziek die wij nog niet eerder hebben gehoord, zoals syncope. Je speelde met heel veel overtuiging en durf en je was niet bang om nieuwe elementen toe te voegen aan de muziek. De jury was erg onder de indruk van je sprankelende spel, je hebt duidelijk ontzettend veel plezier en dat kwam heel goed over de werkelijkheid. Ja, de hoofdprijs. Het was niet makkelijk. Waar wij dus vooral op hebben gelet als jury is hoe komt de feeling over met Antilliaanse muziek. En dat is best moeilijk, want voor veel van jullie is de muziek nieuw. En in een korte tijd, ik vond het heel erg knap dat je in een korte tijd de muziek zo eigen kan maken en er zo'n eigen interpretatie en invulling ook aan kan geven. De winnaar van de eerste Paul Music Foundation Award is een gedeelde eerste prijs.
De gedeelde eerste prijs, een optreden op Curaçao in het najaar van 2026, is voor Teun en Ivo.